De winnaar 2018 van de Gouden Slagersring is geworden Arno Wagenaar. Wat betekent deze prijs voor je? Nou ja, sowieso, het is wel een gerespecteerde prijs in de slagersbranche. Het is heel leuk. Als ik een bal gehakt wint, ben ik nog blij hoor. Maar ja, het is een prijs voor een nieuw product. En, het is gewoon leuk als je creatief mag denken om wat anders te maken. En dan toch dat meerdere mensen dat ook leuk vinden. Wagenaar heeft de prijs te danken aan zijn Power Meatball Crunch. Maar meer nog aan zijn zoon die hem op het idee van dit product bracht. Mijn zoon komt terug van het sporten. Boksen. En de mannen zijn allemaal met de spiertjes bezig. En het eerste wat ze doen is naar de koelkast. Yoghurt, daar gaat fruit in. Allemaal eiwitpoeiertjes om spiertjes te kweken. Eigenlijk denk ik, want dat kunnen wij ook. We hebben vlees, het zit vol met eiwitten. En zelf ben ik ook anti-zoete kou en al dat soort dingen. Toen kwam er eigenlijk het idee van waarom niet een soort worstdeeg met allemaal gezonde dingen erop. Waarin de eiwitten in zitten en ook de vitamintjes. Met deze gezonde reep benadrukt Wagenaar de kracht van vlees. Vlees is heel vaak misschien negatief in de media. Maar het is een super mooi, puur en gezond product. Het zit barstjes vol met eiwitten, mineralen. En je hoeft het echt niet elke dag te eten hoor. Maar het is echt super gezond. En je kijkt wel eens naar andere producten die dan vleesvervangers zijn. Draai het pakje om. Er zitten er iets van 12 of 14 producten in die een product moeten maken. Dan denk ik, nee, dat is niet puur.